En ik vind het ook wel leuk om hier een trailer op te halen. Nou bezitten, ik denk niet dat ik dit leuk vind. Oh shit. Ik vind het wel schattig als we bij zo'n groot bedrijf Oh shit. gaan. Ben je ooit een keertje in een mijn gezet? Ja. Die zijn ook gaaf, maar daar rijd ik altijd verkeerd. Dat klopt.